años. Y un año nos que pone atención riba vergüenza y maltrato di mucha y violencia domestico. Y om het even per periode uit te leggen, nu hebben we de eerste video gelanceerd. Er is een mediatour. De komende weken zullen de andere video's worden gelanceerd. Waarover de aanval op jezelf en vluchten en vermijden. En er worden ook nog diepte-interviews gehouden met waaronder Guillami en ook nog met mijzelf dan van Voogdijraad en Roxana van Accesso. En vervolgens zullen er ook nog discussiepanels zijn en polls om het thema levendig te houden. En om niet het in 1 weekje te doen, maar we willen bewustwording creëren, dus het heeft ook tijd nodig. Video's zijn terug te vinden op de websites van de Rijksdienst en hopelijk ook snel op de website van de OLB. Sociale media, Facebook. Daarnaast is er informatie ook terug te vinden op de website van Meld.Guillami. En wat betreft de scholen zullen we iedere keer invulling geven aan de campagne om te kijken wat is er nog nodig. Het moet bespreekbaar worden. Het is belangrijk, we kennen allemaal schaamte. En het is belangrijk dat we daarover praten, dat we elkaar niet veroordelen. Dat we klaarstaan voor elkaar, zowel de mensen, je buren, je vrienden. Maar weet ook dat de organisaties voor je klaarstaan. En als laatste, heb je een speciaal woord of een woord van het doorzetten voor mensen die misschien in een bepaalde situatie zitten? Ja, probeer die bubbel van schaamte door te prikken, want je zal je bevrijd voelen.